Snip, snap, snoren. Vooral schreef en verteld door Jan de Jong. Het afscheid. Hindelijk vlukt zachtjes in moppert. Hoe kan zij zo'n steen nou dreug voortzetten? Hij kreeg geiter en let water in bek van sliepsteen lopen. Kaam draaide hem rond. Langzaam wordt het donker en glad. Dan kreeg het mes. Ziet kan het schuur stonden beide al zitten, Sebo en Jantje achter het goos te kijken. Japke en Jelmer runnen rond. Zij mekken, springen op stoppen, lopen over een plank om beneden en huppelen weer om. Afke doet het keukenglaas dicht. Een koude rillen loopt er over rug. Dat geluid. Pa in zijn bloot boezroen en maal opstrupt. Zij draait er om en gaat naar kamer. Misselk. Huilnaakt het zij er niet van slopen. Ik ben mevrouw op tijd, zei pa Guster. Voor Japke en Jelmer. En? Hij haar Steve aankijkt. Ik wil er niks over horen. Begrepen? Pa, met geen mens er wat van nodig. Geen weerwoord. En as? Afgeledde deel vallen op bank en frift in haar aan. Aams in kop dan vernijseer. Het bin maar buisten, zei er nog bij achterdeur. En in Bibel staat dat hij je dood mag. Haar ogen branden. Zij snoft en kreeg buisdook. De ting in gewoon. Daar haar zij wel leert, vroeger. Boeken loopt er nou altijd gelijk goed in heel haar doof. Aan het hoor of bij hem sleepte hij haar den trap op. Nog slopkommer. Zij knipt ogen stief dicht. Haar hand als voesten in schoot. En nogal speelde boos. Eigen schuld, zei je nou haar schade. Ik zeg mijn bejorden kop. Bij die is roemte zat. Met kop omdaal haar zij hel en verdoemenis aanhoort. Aankomende week zelt wezen. En hoe moet zij dit aan Wiesje uitleggen? Heur lijferts en speelkamerootjes. Met aan het grootbracht. Een kind van 7 nog maar. Kokkenhalsend springt zij in het ene en vlucht op een draf naar wc. Zo Hindelijk, bist er al vrouw bij, hè? Buurman Wilm loopt met schop richting toe. Hindelijk kijkt op en vuilt even met doem over het mes. Ja, ik wil u aan kant, maar... Hij wist nog luidjes zitten, die noostenkander op plaak stond te kijken. Wilm bleef staan en zet schop op grond. Is dat nodig? Daar ben toch van het luidje wicht? Zonnebokken ben het. Ons lijn meneer had er ons niet voor niks gegeven. Maar dat wilst u toch niet horen. Bist je naaien. En wat dacht, waarop al dat jonkgoud van speelwaardes en kinderboerderijen blijft. Wilm schudkopt en loopt naar achter. Trilt over het heel lief zit Afke weer op bank. Arm wiesje en arme bokjes. Zij luistert en hoort man. Boom, wat een slopkomme deur dicht doen. Schrik slacht haar om het hart. Wilm steekt schop in grond en zicht hoe Hindelijk achter bokjes aan loopt te vangen. Het mishotje het omhaal. Beide on stonden stil te kijken en vergeten te kauwen. Ineen kreeg de een poot. Het bokje beelkt. Al Sebo blijft weer om. En Hindelijk loopt met om onder arm richting het hek. Sebo blijft nog eens als het bokje jammert. Dan let de kop zakken en neemt een aanloop. Het gaat rat. Hindelijk slaagt dubbel
let bokje luis en valt op grond. Zien lui meneer her aan de plan en jacht om een zwien in het is, geniffeld Wilm en kreeg schop. Hij is geofferd als een gave, een geschenk. Domi was even gestopt. Romeinen 6, vers 23. Want het loon van de zonde is de dood. Wilm wrift om door het hoor en keek koffiekomen rond. Hij wil hier voort. Nog condoleert Afke. Hij geeft haar naad en kikt haar hij schouder aan. Wiesje smikkelt van haar cake. Niks aan te doen wicht. Je kan nog gelukkig vallen met een mes in hen. Een slag oorlijke blauwen en lies. Door is niks aan te holen. Wiesje kreeg onbehaard. Japke en Jelmer mag blijven, buurman. Moeke het mes voortsmeten. Opa's eigen schuld. Hij... Sssst, Wiesje, stil. Afke kikt even om het touw en Wilm aan. Hij strekt Wiesje over het hoor. Fijn. Paas mag houden op haar.